Ja, intelligente accenten, daar hebben we het over. Of tenminste, accenten of ze wel of niet intelligent overkomen. Waar ligt dat aan? Nou, uit ons onderzoek blijkt dat er wel echt duidelijk accenten zijn die slimmer worden gevonden. En dat zijn voornamelijk de accenten die worden gesproken in de Randstad. En dat zijn ook de accenten die tegelijkertijd worden ingeschat op meer succes en meer geld verdienen. En wat je zeker niet moet hebben is een zachte G, blijkt uit het onderzoek. Maar het maakt altijd nog wel uit wat je zegt natuurlijk. Je kunt met een dom accent toch nog wel hele slimme dingen zeggen. Ja, zoals nu. Maar hoe komt dat? Ja, dus hoe komt het die standaardtaal, dat is natuurlijk dat Hollands, hè, dat ligt het dichtst bij de standaardtaal. En als je uit de regio komt, als je uit Limburg komt, als je uit Twente komt, dan leer je op school dat je zo moet praten. En daar moet je heel erg je best voor doen. En dan denk je dat mensen die zo praten dus dat ook op school hebben geleerd. Dat is natuurlijk helemaal niet waar. Het zijn gewoon Hollanders, die praten gewoon van nature zichzelf zo. Ja, ja. Maar er is een soort verwarring met zo praten en op school hebben geleerd om goed te praten, om zuiver Nederlands te praten. En nou ja, dan ga je denken dat die mensen dus wel slimmer zullen zijn. We gaan eens even kijken wat Nederland denkt. Welk accent vindt Nederland intelligent klinken? Laat maar eens zien. Op 1 Amsterdams, 2 Haags, Rotterdams, Utrechts. Inderdaad, Randstad staat in de top 4. En onderaan staat het Marokkaans.